Ja, het lijkt me echt als die enigste vrouw wat alleen kan uit de pan eten. Ik eet alleen uit de pan uit. Mijn vrouw is dat waar ik graag in zijn kost. Ik blijf in jouw baan, die is mij. Mama. Wat is het dan, Sakkie? Wat je mos? Wat is je setup? Hier, mama, overstap. Aankakken. Je speel. Je speel. Altijd deze vlees eten. En of je een beetje pijs hebt. En een beetje suiker. Altijd deze vlees eten. Een beetje suikertjes daarbij. En dan kan je zomaar lekker op spelen. Ja, meneer van mij kan zeggen, maar met je bietjes, dat was het destijds kost. Vleeskost eten. Die goed mensen dan geen vleeskost eten. Haal je suikertjes in je pap. Geniet het met kind. Ga mee aan het zakje. Niet wacht. Hoor voor mametje, bietje, mametje, stukje. Kijk maar dat echt zie wat alleen kan in die pan eten. En nu mensen zeggen, zie dat. Of vroeg wat in die pan eten. Man. En het klaar man. En zoek je nog man. En mijn man weet echt het alleen in die pan. Ja. Zo gaan het bezig zijn. Het gaat zomaar gaar joh. Nu waren we hier oliekool en ik heb nog net niet op mijn borst gemoord. Oh zie. Zo en toch. Ik eet de pan. Ik eet de pan. Ik eet de pan voor kost. Als mij is die. Die keer graag als die kop en ik als die nek. Zonder die nek kan die kopje werken. Ja. Kom maar zien. Een lekker hoenderpot. En hier is een tussen de gang, maar ik wil die droe worden. Hier heel ik alleen. En hier zie ik alleen. Voor mij wordt het nog zeggen. Door je handzakken. Als dit destijds. Mama en papa hadden die voor ons vleeskost gekregen. Je hebt net die sop gekregen, sop en brood. Je hebt nooit vlees gegeten. Zo gaan het in mij zo. Dat is maar genade als je ook een stukje vlees krijgt. Maar dit gaat gaar. Ik eet alleen in die pan niet. En als mij is dit echt, nou hoeveel zit nog een pot kost op en zit ik nog een pot kost op. Wie gaat van mij zeggen? Als je 1 keer een keer is wist. Auw, niet nog van mij. Dat is mij. En als mij is vlees en ik, dan gaat het bijna goed met mij. Maar zodra je niet vlees is, dan raak ik het jakkels en dan moet ik weer een vlees zoeken. Kijk je nou aan het jakkels op zoek maar zijn vlees. Hij zoekt zijn prooi. Lekker zo gewoon. En met die mensen vlees nou weer, zo werkt mij dan. Ja, zo werkt mij dan. Oh, zo zie je het dan van mij. Hij komt pak zijn kant toe. Hierdie pan kost zit ik alleen op. Ja, maar nu van mij zeg ik hoor je dat iemand zegt, me zei, jij te drom voor hem. Maar dan zeg ik, ja, jij een spit. Los die drom. Kijk jou. Oh, ping. Mag ik jij ook kingpensje. Ja, maar mij dat om. Los die drom. Hierdie drom moving forward. Jij staat stil. Wie is altijd dat kijk mensen van jou, kijk hierdie drom leven of kijk hierdie olie leven. Ja, is mijn olie leven. Blijf je in je baan. Je lijkt Jezus een randstokje lekker. Je lijkt zoals een kriek. Dan beentjes. Maar je komt kijk mijn olie tank. Je praat van mijn olie. Dan lijkt je. Je is dan nog snel. Maar je komt praten van mij. Ja, je doet van mij, ik heb op mijn bek gevallen. Dat is maar die binnen. Ik woon hem te nou achter mij zit bank loop je. Ja, ik ga nou achter mijn banken loop je. Jullie nog het komen mensen en ja, die gras kan me ook nou straks komen krijgen. Ik zit met die pan. Ja, ik woon hem te nou. Ja, ik woon hem te achter mij zit bank loop zit je. Dat eet ik maar rustig man. Ja, op dan, ja. Wacht. Achter mijn zitierbank. Wacht. Daar niet dat ze kop heeft gestuurd. Achter een zitierbank. Ja. Lekker liggen. Kom maar zie. Hoe goed gewoon.